Treien Globe reisbureaus in Burgums, Rusterveen en Snits hebben de boekings stopzetten. Globe is onderdeel van het failliete OAT Reizen. Touroperator Dalstra Reizen in Rusterveen stiet er nog wel goed voor. Dalstra vindt wel dat het dreig is op een busreismerk. In Dokkum is vanmorgen een bom uit het Tweede Wereldoorlog gevonden. Het gaat om een lege brandbom die nevens de politie ongevaarlijk is. Het explosief ligt bij de brandwachtkazerne en is nu elke dag bij graafwerkzaamheden boven de Groenkaan. De EOD zal de bom joert ophellen. De bouw van een nieuw gasverdeelstation in de wijk Huizum in Ljouwert is stil aan de gemeente, na bezwieren van onwenners. Het nieuwe station van Enexis komt op het drokke hoeken van de Ruisdaalstritten en de Fabriciëstritten. Nevens de bewoners is dat levensgevaarlijk. Het bekende stemmingsorkest de Wico's houdt er na 45 jaar definitief mee op. De frontman van de Wico's, Kobus Algraai, is slim ziek. Op 22 oktober pakken de Wico's nog één keer goed uit in de sporthal van Menaam. Jong kleert het op, het wordt een gratis 5, maar kans op frost van de groen. Morgen flink wat zinnen, het is dan 15 graden en er zit een matige eerste wind.